Lounge Café Zeedijk organiseerde een dragrace op zondag 24 november. Racers van Nikeri, Paramaribo en Kamuwijnen deden mee aan deze spannende dragrace. Er waren 3 categorieën: Suzuki GT, Yamaha 50cc en Yamaha 80cc. De prijzen van de Yamaha 80cc zijn als volgt. Eerste prijs 1000 SRD, de tweede prijs 750 SRD en de derde prijs 500 SRD. 2 racers waren gevallen en ze werden vlak daar door de aanwezige arts behandeld. Ze hoefden niet voor verdere medische behandeling naar het ziekenhuis. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I need your when everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Berita Update.